Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, goedendag. Wees welkom bij deze editie van Cultura Actueel. Vandaag gaan we, met u ziet er in beeld, een bijzondere, sterke, intelligente, maar vooral doortastend de persoon, vrouw, praten uit de Surinaamse samenleving. Ze beijvert zich ervoor om in ieder geval ervoor te zorgen dat verslaglegging door mensen, informatieverstrekking door mensen, bij radio en televisie, radio, maar ook in de krant, kwalitatief hoogwaardig is. Dan heb ik het genuanceerd. Zij gaat ons zelf vertellen wat waar is van wat ik net heb gekend, schetst. Ik heb het over niemand anders dan de voorzitter van de Vereniging van Journalisten in Suriname, mevrouw Naomi Hoover. Mevrouw Hoover, goedendag. Goeiedag. De naam is de Surinaamse Vereniging van Journalisten in Suriname. Dank u vriendelijk. Ik heb geen woord te veel gezegd. U ziet het. Helemaal een beetje precies. Maar ze heeft gelijk. Je moet het goed zeggen. En bedankt voor de correctie, mevrouw Hoover. Mevrouw Hoover, ik heb u gevolgd in Suriname. Ik heb in de introductie gezegd dat u zich ervoor beijvert om de verslaglegging, de journalistiek in Suriname, die plaats te geven die het verdient, in welk land dan ook. Namelijk een respectabele, integere, geloofwaardige plek. Ja. Heb ik het goed gezegd? Ja, goed gezegd. Dat wil niet zeggen dat er voorheen geen goed journalistiek is gevoerd. Maar we hebben gemerkt dat de afgelopen jaren de ethische codes niet zo nauw worden genomen. Dus vandaar dat de Surinaamse Vereniging van Journalisten, afgekort de SV, heeft gezegd: we laten onze stem horen. We willen onze journalisten in Suriname eraan herinneren dat er ethische codes zijn die we wereldwijd met elkaar hebben afgeschreven, die we met elkaar hebben afgesproken, correctie. En mocht het zijn dat ze die codes zijn vergeten, dan willen wij als beroepsorganisatie ze eraan herinneren van journalisten houden zich aan de afgesproken ethische codes. Ja. U bent voorzichtig en die voorzichtigheid straalt door alles wat u zegt. U kiest uw woorden zorgvuldig. Is het zo'n gevoelig onderwerp in Suriname dat u genoodzaakt bent om heel voorzichtig te zijn? Nee, ik zou niet zeggen dat het gevoelig is, maar ik wil wel zeggen dat de beroepsgenoten een beetje argwanend kijken of een beetje aftastend zijn naar de accreditatie die we onlangs hebben, waarmee we zijn gestart op de jaardag van de SVJ. En wel op 8 februari hebben we de leden van de vereniging voorzien van een accreditatie-badge. Dat geeft aan dat de leden staan, of die journalisten, dus alle journalisten, maar in dit geval gaat het om onze leden die allereerst een accreditatie-badge van ons hebben ontvangen, dat ze staan achter waarheidsgetrouwe informatie, dat ze staan achter feiten en dat ze de ethische codes die we wereldwijd hebben afgesproken, dat ze die respecteren. En we merken dat er binnen het journalistiek veld nog een beetje met argwaan wordt gekeken naar het proces waarmee we bezig zijn. Mensen denken van de SVJ wil bepalen wat er in journalistiek Suriname moet gebeuren. Maar wat niet slecht zou zijn. Nee, we bepalen niet. Het recht heeft SVJ niet om te bepalen. Maar als beroepsorganisatie in Suriname die opkomt of die zich beijvert voor de journalistiek in Suriname, zeggen we wel
dat we onze stem niet alleen laten horen wanneer de persvrijheid in het geding is, maar wanneer we ook merken dat de journalistiek in Suriname dreigt in een dal te geraken, dan zeggen we dat we een wake-up call moeten geven aan journalistiek Suriname. Het feit dat de journalistiek in Suriname in het dal dreigt te geraken, waar is dat aan te wijten? Social media? Is dat aan de, hoe je dat ding, FB en TikTok en RokTok en BokTok, weet ik veel allemaal? Nou ja, dus hoe zal ik het zeggen? Er is een beetje gedoogbeleid gevoerd, om het zo te zeggen. Okay. Een beetje, mensen hebben geruime post gedaan wat ze wilden. Er was niemand die een oogje in het zeil hield van dit zijn de regels waaraan we ons moeten houden. Dat is een beetje, hoe zal ik het zeggen, bijna een wildgroei. Een wildgroei, ja. En dan zegt de SVJ, we willen het kaf van de koren scheiden. We zeggen, we geven niemand een, hoe zal ik het zeggen, we geven niemand een naam. Maar wij zeggen wel als beroepsorganisatie, wij journalistiek in Suriname beoefenen. En dit zijn de richtlijnen waaraan u zich zou moeten houden als u in Suriname wil zeggen van ik ben bezig met journalistiek. Ja. Journalistiek is een vrij beroep. Ja. Ieder zou dat kunnen beoefenen, maar er zijn regels. Binnen elke beroepsgroep zijn er regels. En wij als beroepsorganisatie zeggen, iedereen die actief is in Suriname en zich journalist noemt, of een beroepsjournalist noemt wel te verstaan, dan zeggen wij, dit zijn de regels waaraan u zich zou moeten houden. Want de SW is de beroepsorganisatie in Suriname. Mooi. Een heleboel vragen poppen op, hè? Als u dat zegt. Vooral als je kijkt, 40 jaar, 46 jaar, Suriname is vandaag in ieder geval 46 jaar revolutie oud. Na een poosje hebben juist de mensen die niet zichzelf op de borst mogen slaan met het woord ik ben journalist, het nieuws gebracht. Omdat onze journalistiek, zoals je net hebt aangegeven, een beetje op zijn gat lag, om de populaire woorden te gebruiken. Worden deze mensen niet een beetje weggezet nu daar jullie terecht een vereniging van journalisten in het leven hebben opgeroepen met ethische code internationaal? Hoe gaan jullie met die mensen om die nu 60, 70 en 80 jaar oud zijn, maar die het wel gedragen hebben 40 jaar lang? Nou, men zegt eens een journalist, altijd een journalist. En we hebben nog steeds oudere journalisten in onze vereniging. Dus we zetten de mensen niet weg. We zetten ze niet bij oud vuil of zo. Ze zijn journalisten en we maken gebruik van hun adviezen. En de SVJ bestaat al 35 jaar. En daarvoor waren er 2 andere beroepsorganisaties. In de moeilijke jaren van de jaren 80 en zo waren er 2 andere beroepsorganisaties. Maar zoals ik me heb laten vertellen, konden de 2 organisaties niet door de één deur. Ze stonden lijnrecht tegenover elkaar. En toen is de SWJ opgericht door Nita Ramcharan. Ja. En er was sprake van censuur. Mensen konden niet vrijelijk publiceren. Zijn mediahuizen toen in brand gestoken. En toen heeft Nita Ramcharan gezegd, dit mag nooit meer gebeuren. Dus toen is er een beroepsorganisatie in het leven geroepen die waakt over de persvrijheid in Suriname. Dat nooit meer het mag gebeuren dat journalisten de mond wordt gesnoerd, dat het nooit meer mag gebeuren dat er censuur wordt opgelegd. Dus vandaar dat de SV er is als beroepsorganisatie en als waakhond voor de journalistiek in Suriname. Ik denk dat een heleboel mensen over de hele wereld die kijken naar Kulturo TV Internationaal heel trots op u zullen zijn. Er zullen toch ook wel mensen zijn met een steen in hun schoen nu. Zeg, mevrouw Hoever, Suriname telt een heleboel radiostations. En een heleboel meer televisiestations. En iedereen pretendeert het nieuws te brengen. U heeft gezegd in het interview dat u inzet, en ernstig inzet, op integriteit, onpartijdigheid, eerlijkheid en feitenkennis. Botst u niet, of bent u niet bang te botsen tegen een heleboel media? Mag ik ze mediahuizen noemen? Televisie- en radiostations. Nou, we komen niet aan de naam hoe mensen hun zenders willen noemen. Wat wij wel zeggen, de regels zijn daar. Ze zijn niet door de SVJ uitgevonden. We hanteren de internationale regels zoals afgesproken in de code van Bordeaux. En elkeen die zich journalist noemt in Suriname zou zich daaraan moeten houden. En om te praten over de mediahuizen en zo. Wanneer we praten over de journalistiek in Suriname, dan richten wij ons tot mediahuizen die over een nieuwsdienst beschikken. Want een omroeper is geen journalist.
een programmamaker is geen journalist. We richten ons tot mediahuizen die een nieuwsdienst hebben met een nieuwsredactie. Tot die mensen richten we ons. En wij gaan ervan uit dat journalisten op de verschillende nieuwsdiensten actief zijn. Dus vandaar dat we ons richten tot journalistiek Suriname. We praten niet over het mediagebeuren in Suriname. We praten over de journalistiek in Suriname. Want er is een vereniging die zich beijvert over het mediagebeuren. Dat is de VRTS, Vereniging van Radio- en Televisiebedrijven in Suriname. En de voorzitter daarvan is de heer Lal Mohammed van People Radio. En we zijn ook on speaking terms met hun, zodat we eensgezind kunnen optrekken, zodat ze het belang kunnen zien van accreditatie. Dat alle journalisten die werken voor zo'n medium, dat ze zich aanmelden om geaccrediteerd te worden, zodat we meer respect kunnen afdwingen van het beroep. Dat we het beroep de plaats kunnen geven die het toen had. En dat we het gezag gaan afdwingen van die bevolking. Want wat we nu merken is dat mensen eigenlijk geen geloof meer hebben in de journalistiek. Mensen zeggen allerlei dingen. Mensen geloven journalisten niet meer. En wij als SVJ willen de geloofwaardigheid onder de journalisten in Suriname terugbrengen. Ja, u maait me het gras voor de voeten weg, maar u bent niet voor niets journalist. Mevrouw Hoever, de journalistiek in Suriname, maar ook de verslaglegging en verslaggeving. Want bij de verslaglegging vind je de journalisten en bij de verslaggeving is het een beetje dun bezaaid. Zoals u het hebt omschreven daarnet. U heeft daarom gezegd dat mensen de gelegenheid krijgen om zich te melden, om een klein beetje scholing te krijgen en een beetje begeleiding. Geldt dat voor iedereen die in de mediawereld werkt? Ja, natuurlijk. De SVJ sluit niemand uit. We geven niemand een etiket van die is die of die is dat. Het mediagebeuren in Suriname is ruim. Dus ieder die vindt dat hij of zij journalist is, we roepen die op, meld je aan. En dan is er een commissie die gaat toetsen als je voldoet aan de regels zoals de SVJ dat voorschrijft of zoals dat wereldwijd voor wordt geschreven. Dan gaan we kijken als je daadwerkelijk je kan houden aan de ethische codes en zo. Dat je waarheidsgetrouwe informatie publiceert, dat je geen plagiaat pleegt. Want dat is ook een van de dingen waar tegen de SVJ aankijkt. Ja. Ik wil bijna zeggen, ik wil me voorzichtig uitdrukken, maar zeggen dat er wordt bijna luie journalistiek beoefend. Mensen, een echte journalist hoort op straat te zijn. Het nieuws ligt op straat en de journalist ernaast. Maar dat zien we heden ten dagen niet. Mensen zitten in airco-kamers, ze doen aan copy-paste en zo. Ik vind dezelfde energie die journalist A of B kan stoppen in een item om tot een item te komen. Diezelfde energie zou iedereen die zich journalist noemt moeten zetten om tot een interview of tot een item te komen. Want het kost een medium of het kost een journalist heel veel tijd en geld om iemand te interviewen. Je besteedt brandstof, je besteedt energie, soms telefoonkosten, je belt. En dan zit er iemand daar in een airco-kamer en neemt dat bericht ook gewoon over of copy-paste of knipt uit dat interview. Dus we willen aan die journalisten of die mediawerkers of verslaggevers willen ook zeggen van een echte journalist doet niet aan copy-paste. Die brengt zijn of haar eigen nieuws, want daardoor maak je je naam. Ja. Tegenwoordig worden journalisten onder een vergrootglas gezet. Ja. Wat ze zeggen en schrijven wordt gewogen, gewikt en gewogen. Niet om ze te corrigeren, maar om ze te straffen, zou je haast zeggen. Dat zijn mijn eigen woorden. Maar de Vereniging voor Journalisten in Suriname, zeg ik het goed? De Vereniging voor Journalisten in Suriname kan daartegen ageren. Zal de vereniging de journalist beschermen, bedoel ik te zeggen? Die bij u is aangemeld. Dus dan weet je zeker, deze heeft dat proces, die route doorlopen. En mag zich journalist noemen, hij krijgt een accreditatie. Gaat hij een beetje schuin? Wordt hij beschermd? Ik ken... wat bedoelt u met beschermen? Wat bedoelt u precies met beschermen? Mediahuizen, Culturo TV bijvoorbeeld, voor wie ik werk, die voor het gerecht gedaagd zijn. Omdat ze mensen aan het woord hebben gelaten die dingen zeiden die niet op waarheid berust waren. Maar dat is ook een van de... Dus eigenlijk neemt u mij de woorden uit de mond. Het is ook een van de zaken waaraan journalisten zich zouden moeten houden. Dat je... het is een vrij beroep, maar je mag niet iedereen... Niet ieder kan van alles
roepen via een bepaalde uitzending. Als medium heb je een zekere mate van verantwoordelijkheid. Je moet weten wat mensen terstond corrigeren. Ja, een medium mag niet opruiend bezig zijn. Dat is ook een van de ethische codes. Ja. En ook als medium moet je ook ervoor waken wie je uitnodigt in je uitzending, wie je interviewt. Ja, vooral wanneer je live bent. Mensen kunnen van alles roepen en dan kan je het niet meer stoppen. En voordat je denkt, heeft iemand het gesaved en het wordt de wereld ingeholpen. Ja, dus als medium hebben we... Het medium heeft een verantwoordelijkheid en de journalist heeft ook een verantwoordelijkheid. Weten wie je interviewt en weten wie je aan het woord laat. Juist. En daarom nogmaals die vraag. We gaan ervan uit dat de journalist een fout maakt, een uitgeleider. Weet hij zich beschermd, gebackt door zijn vereniging, de vereniging waarvan hij lid is? Nee, maar dan gaan we kijken wat de klacht precies is. De SVJ beschermt niet à la de holte. Want anders ontstaat er een wildgroei, wildwassen, dat willen we niet. Dus we gaan kijken, wat is de klacht precies? Heeft de journalist zich gehouden aan de afgesproken regels? Waar is de fout gemaakt? Komt het van de zijde van de journalist? Dus dat alles wordt afgewogen om tot een oordeel te komen. Ja. U heeft erop gewezen, Ja. eigenlijk hebt u met niet mis te verstaande bewoordingen aangegeven van luister, we zijn onpartijdig. Ja, natuurlijk. En je kan niemand gaat voortrekken omdat je NPS'er bent of omdat je houdt van dakgoten en weet ik veel. Is dat helemaal mogelijk in Suriname, mevrouw Naomi Hoever? Nee, des te meer. Als SVJ, we komen niet aan journalisten die misschien een of andere politieke kleur op nahouden of een of andere favoriet hebben of zo. We komen niet daaraan. Wat de SVJ wil zeggen, het is niet de regel van de SVJ, een journalist moet zijn of haar politieke kleur niet kenbaar maken, Ja. want dan zal de samenleving gaan twijfelen aan je objectiviteit. Ja. Maar we komen niet aan mensen die een bepaalde politieke partij aanhangen of zo, zolang je het niet in het openbaar doet. Ja. Dus dat zijn de dingen. Ja. En toch hoor je, mevrouw Naomi Hoever, mensen zeggen, ja, die journalisten in Suriname, die bedrijven geen journalistiek en verslaggeving. Ik heb het niet over de verslaglegging. De verslaggeving is vaak met een saus en helt naar een bepaalde kant. Ze zijn op de payroll van de mensen die ze moeten bekritiseren, bekijken, beoordelen, bespreken, beschrijven. Kunt u zich daarin vinden of is het nonsens? Dekyo krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Natambum fui ala. Nee, ik zal het niet typeren als nonsens. De samenleving heeft haar oordeel over misschien hoe bepaalde journalisten te werk gaan. En ze willen iedereen over één kam scheren. Vandaar dat de SVJ zegt van we willen het kaf van de koren scheiden. We zullen niet zeggen wie de echte journalisten zijn, want dan drukken we mensen, of dan plaatsen we mensen in een hok. En dat willen we niet doen. We zeggen wel, wij willen wel wijzen op degene die het werk professioneel doen. We willen wijzen op onze professionele journalisten. En wanneer we eenmaal weten waaraan we ons moeten houden, denk ik dat journalisten ook minder fouten zullen maken. En dat er minder kritiek zal zijn op journalisten. Oké. Zeg, mevrouw Hoever, mogen wij als publiek, als burger, als van dit land, internationaal, ons erop verwachten dat de journalistiek in Suriname zal afrekenen met wildgroei, zoals u het net genoemd heeft, en dat iedereen die een beetje een microfoon kan vasthouden denkt dat hij een verslaggever is, en iedereen die een pen een beetje kan houden denkt dat hij een verslaglegger is, en iedereen die een beetje kan praten denkt dat hij een journalist is. Mogen we verwachten dat inderdaad daadwerkelijk wat u gezegd heeft, het kaft van de koren gescheiden zal worden, daadwerkelijk op kort termijn? Nee, ik koppel er geen termijn aan. We zijn bezig, we zijn gestart op onze jarig op 8 februari. Het is een lang traject, want we moeten nog het totaal journalistiek veld door. En die ontmoeting komt spoedig of binnenkort. Hebben we een meeting gepland met het totaal journalistiek veld. Mensen kunnen komen luisteren wat de accreditatie precies inhoudt, hoe het zal werken in de praktijk. En mensen kunnen, zij die in het veld werken, kunnen dan vragen stellen.
we zullen ook, het ligt ook in de planning om bezoeken af te leggen aan de president, de VP en laten we zeggen, de ministerraad en zo, Oké. de voorzitter van de Nationale Assemblée. Zodat ze kunnen weten waarmee onze beroepsgroep bezig is en dat we bezig zijn met een accreditatieproces om ons werk, zodat we, hoe zal ik het zeggen, zodat we ons werk in een kader gaan plaatsen, dat we structuur geven aan het journalistiek beroep in Suriname. Er was al structuur, maar we zien dat het een beetje misgaat en dan wij als SW zeggen... Flink Mrs. Ja, en wij als SVJ zeggen we gaan er structuur aan geven en structuur aan blijven geven. Ja. Nu komt er mijn broertje, mijn neefje, uw nichtje, die komt van de School voor Hogere Kunst in Suriname. Ja. Academie voor Hogere Edit, en die wil de journalistiek ingaan. Ja. Kan hij zich aanmelden bij u? U bedoelt bij de vereniging? Bij de vereniging natuurlijk, neemt u me niet kwalijk. Ja, dus dat is de bedoeling dat we willen ook onze... Ja, dat is de bedoeling dat wanneer mensen, nieuwelingen of jongelingen in het vak komen, dat we ze een beetje aan de hand houden en de richtlijnen geven. Oké, daar heb ik wel applaus voor. Ja, zeker weten. Dat is de bedoeling, want anders hoef je niet te accrediteren. Dat is het dweilen met de open kraan. Dus wanneer die nieuwe journalist zich aandient, daarom proberen we zoveel als mogelijk het journalistiek veld te betrekken. We praten met de Vereniging van Radio- en Televisiebedrijven, zodat wanneer hun nieuwe mensen hebben op hun redactie, dat ze dan de mensen kunnen sturen om een beetje te coachen, een beetje te vormen. Ja. We zien Suriname is ontzettend aantrekkelijk voor buitenlandse journalisten. We krijgen heel veel bezoek van buitenlandse journalisten uit Nederland, uit Engeland, uit Frankrijk enzovoort. Iemand wil hier komen werken in de journalistiek. Die heeft journalistiek gedaan in Nederland. Kan hij zo aan de slag hier? Of moet hij zich ook houden aan de regels die voor uw organisatie van belang zijn? Natuurlijk, ongetwijfeld. Anders blijven we met de Wild Wild West situatie. Er zijn richtlijnen, er is een beroepsorganisatie. Dus elkeen die dat beroep in Suriname wil uitoefenen, zou zich moeten aanmelden bij de SV. Duidelijk. Elke beroepsgroep is georganiseerd en wij willen dat de journalistiek ook georganiseerd is en blijft, met alle respect. Duidelijk, heel duidelijk. Anno 2026. Ja. Naomi Hoeven met haar team, groot initiatief. Een nieuwe regering. Hoe haalbaar is dit initiatief? Nou, maar wat heeft de regering met onze activiteit te maken als onafhankelijke organisatie in Suriname? Ik heb net al aangegeven dat een heleboel mensen van die journalisten schrijven zijn op de payroll van de mensen die ze moeten bekritiseren en beoordelen. De regering heeft er wel degelijk mee te maken als dat waar zal blijken te zijn. Nou, dan moeten we onderzoeken welke journalisten allemaal op de payroll zijn van de regering. Maar feit is, het accreditatieproces is een onafhankelijk proces dat wordt gedaan door een onafhankelijke organisatie, de SVJ. De regering heeft helemaal geen bemoeienis daarmee. Het enige wat we willen is dat we een good understanding hebben met de regering. Van dit is waarmee we bezig zijn, dit zijn onze regels en dit zijn de journalisten die bij ons staan ingeschreven. De betrouwbare mensen. Helemaal. Oké, ik moet mij spoeden om mij bij u in te schrijven. Wat heb ik ervoor nodig? Als u zich wenst in te schrijven, u moet alleen maar aangeven dat u actief bent in Suriname en dat u bereid bent zich te onderwerpen aan de ethische codes zoals de SW dat onderschrijft. Om geaccrediteerd te worden bent u niet verplicht om lid te worden, dus het is een tweespoor. U kunt lid worden en u kunt geaccrediteerd worden. Of u kiest voor het lidmaatschap of u kiest voor het, om geaccrediteerd te worden. Dus dat zijn de voorwaarden. U vraagt het aan en dan is er een commissie onder leiding van Nita Ramcharan, Ivan Cairo en Wilfred Lewin die uw aanvraag gaan toetsen. Van werktijd, ze gaan naar eerdere producties van u kijken van heeft u de journalistieke regels nou in acht genomen en op basis daarvan wordt het bepaald als u zich kunt aansluiten bij de SVJ. Ja, oké. En gelukkig, ik ben goed genoeg bevonden en ik kan me aansluiten bij de SVJ. Die hoge drempel ben ik overgestapt. Nee, dat zijn mijn woorden. Maar die drempel ben ik overgestapt en ik ben binnen. Die accreditatie.
welke mogelijkheden biedt het mij? Kan ik zonder afgestopt en afgeremd te worden naar een minister toestappen en zeggen: goedendag heer minister, ik ben journalist en ik werk voor die en dat. U heeft de uitglijder gemaakt en het volk leidt eronder. Zonder dat ik bijvoorbeeld beschuldigd word van het kijken in auto's van mensen en klappen krijg. Nee, maar de ministers bepalen nog steeds zelf wanneer en aan wie ze interviews afstaan. Dus de wet is alleen maar om aan te geven dat je lid bent van de SV en dat je je werk eigenlijk conform doet en dat je staat achter waarheidsgetrouwe informatie. Ja. Maar die minister heeft nog steeds de keuze om te bepalen wanneer hij ingaat op een bepaalde vraag of een bepaalde materie. Maar mevrouw Hoever, u zult het toch met me eens zijn en ik ga geen vergelijkingen tussen landen doen hoor. Maar ik heb het wel in handen. Maar we mogen ervan uitgaan, u als journalist en vereniging van Surinaamse journalisten, dat de minister begrijpt en dat de volksvertegenwoordiger begrijpt dat hij in dienst is van het volk. En dat hij rekenschap verschuldigd is aan het volk. Ja. En dat hij langs de weg van de journalist die rekenschap moet geven aan het volk. Ja. Dus hij is niet helemaal gevrijwaard van verplichting naar het volk toe wanneer het gaat om informatieverstrekking. Die journalist is degene die die informatie bij hem mag halen. En als hij geaccrediteerd is en dat wil ik weten, daar wil ik naartoe. Ga je nu zeggen ervoor beijveren dat hij ook die ruimte krijgt. Dat hij dat mag, wettelijk. Nou, ik weet niet, u praat over wettelijk, ik weet niet in hoeverre dat ik spring direct naar de wet. Ja. Ik weet niet in hoeverre we dat wettelijk kunnen afdwingen. Nee. Maar met of zonder accreditatie moeten bewindslieden die informatie geven. Maar het kan dat de minister of een DNA-lid op dat moment niet over die informatie beschikt. Dan moet je ook al ben je geaccrediteerd, moet je niet op je strepen gaan staan. Je moet respect hebben voor die persoons mening op dat moment. Als de persoon aangeeft van nee, ik heb de informatie en ik moet de informatie nog opzoeken. Ja, toch? Ja. Journalistiek is een vrij beroep, maar je moet ook respect opbrengen voor degene zijn zienswijze op dat moment. Ja. Zult u, als het zover is, een brief sturen naar iedere ministerie? U heeft gezegd, u heeft straks, brengen jullie collectief bezoeken aan de regenten in het land. Ja. Zult u onder de aandacht brengen, wij hebben mensen geaccrediteerd, wilt u ze met respect behandelen als ze u vragen om informatieverschaffing aan onze gemeenschap? Zult u dat meenemen in uw bezoek? Nee, maar dat zeg ik, met of zonder accreditatie zijn bewindslieden verplicht, ze zijn die samenleving informatie verschuldigd. Dus met of accreditatie moeten ze dat geven. Maar ik zeg alleen maar, of ik onderstreep alleen maar, het kan dat die minister op dat moment niet over die informatie beschikt. We hoeven het niet te onderstrepen. Ja. Accreditatie slechts gaat over die beroepshouding van die journalist. Maar het is geen dwangmiddel om mensen te zeggen, u moet nu praten. Nee, in stilte hoopte ik dat wel. Maar, dat kunnen we niet afdwingen, toch? Nee, oké. We naderen zo zoetjes aan het eind van dit vraaggesprek. Natuurlijk ben ik ontzettend trots dat u tijd en ruimte hebt vrijgemaakt voor Kulturo TV. Het is vandaag 25 februari 2026. Een historische dag in Suriname, of een memorabele dag in Suriname. Maar je ziet er niks van terug in de straten. Als journalist. Heb je even wakker gelegen? Waarvan? Van vandaag, 25, de dag van de revolutie. Ten tijde van die revolutie was ik nog net niet geboren, dus ik waag me geen uitspraak over de dag en wat het allemaal inhoudt en wat er zou moeten gebeuren of hoe die dag eruit zou moeten zien. De vorige regering, ik sluit af hè, de vorige regering heeft, het was een vrije dag en de vorige regering heeft het afgeschaft. De nieuwe regering zit 7 maanden. Nu wil ik uw journalistieke mening over. Moet het terug? Ik weet niet, journalisten doen geen uitspraken, we brengen feiten en we onderzoeken dingen. Dus ik doe een uitspraak over. Dank u wel. Okay. Ik dacht, ik wil toch een bal scoren. Maar u heeft het vakkundig uit het doel gehouden. Ik ga u namens alle kijkers van Kulturo TV, mevrouw Naomi Hoever, bedanken voor uw tijd en voor het interview.
Wij van Cultura TV staan volledig achter u als verslaggevers, verslagleggers en journalisten. Omdat wij inderdaad vinden dat ook wij het kunnen gebruiken om een stapje hoger te komen bij verslaglegging, verslaggeving en journalistiek werk. Ja. Dank u daarvoor. En het laatste woord, beleefdheidshalve, is aan u. Dat is uw kamer. We zijn dankbaar dat we het accreditatieproces hebben ingevoerd voor onze beroepsjournalisten. En bij deze roepen we alle journalisten of mediawerkers op om zich aan te melden. Zodat we eensgezind kunnen optrekken en dat we het beroep de plek geven die het verdient. En dat er met respect en gezag wordt gekeken naar journalisten in Suriname. Dankjewel. Goed, dames en kijkers, u heeft het gehoord. Geen woord Chinees erbij. Mevrouw Hoover, Naomi Hoover, met haar team hebben zich behoorlijk ingebeten in de journalistiek in Suriname. Hun doel, zoals we het gehoord hebben, is eenlijnig. Het op een hoger niveau krijgen van de journalistiek in Suriname. Wie zou dat niet willen? Ik denk dat iedereen die van Suriname houdt en van eerlijke, ware nieuwsgading daarachter kan gaan staan. Ik in ieder geval wel. Ik bedank u voor het willen kijken en luisteren. Ook deze keer weer naar Cultura TV Internationaal. Raap Engel is mijn naam. Tot de volgende keer zeggen we dan dag. Dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan.